We zijn aan het einde van eigenlijk van 8 weken lezingen over duurzaamheid. We begonnen met de aanname en met de voorname om niet meer te kijken naar alleen maar de symptomen van een onduurzame wereld. Of in ieder geval, misschien moet je daar nog wel naar kijken, maar je moet je in ieder geval niet daartoe beperken. Want we wilden deze serie wat dieper gaan dan dat en problemen bij de kiem aanpakken. Maar ja, wat is die kiem? Er zijn een aantal dingen voorbijgekomen en genoemd. De korte termijnvisie van politici de grote bedrijven die daar invloed op hebben. Rick van der Ploeg noemde bijvoorbeeld, die stelde bijvoorbeeld dat klimaat te belangrijk is om aan politici over te laten. We hadden het over de stad, omdat dat een belangrijke factor is in de komende 100 jaar. Rob Raven die wees op de lock-ins die er zijn in de stad, bestaande infrastructuren die radicale veranderingen die nodig zijn voor een duurzamere plek duur maken en tijdrovend ook. Dan was er Jan Luiten van Sanden, die zei dat ons beeld van welzijn of welvaart eigenlijk te veel gericht is op economie en dat we misschien naar andere dingen moeten gaan kijken. We hebben het gehad over psychologie, over conflicterende waarden, eigenlijk op persoonlijk niveau, waardoor we soms kiezen voor genot in plaats van het milieu. En dan zijn er nog die mega-multinationals, die verantwoordelijk zijn voor monoculturen en klimaatkritiek stimuleren. En dan is er nog, zagen we vorige week, de poverty trap. Mensen die arm zijn, doordat ze gewoon pech hebben op een bepaalde plek op de aarde te wonen. En dat niet goed voor het milieu is, waardoor ze arm blijven. Wat weer niet goed voor het milieu is, waardoor ze arm blijven. En zo verder. Wat de kiem is van een onduurzame wereld is misschien nog niet te zeggen. Maar in ieder geval hebben we wel veel verbanden getoond. En hebben we laten zien dat het een veelzijdig probleem is. Maar oplossingen zijn er gelukkig ook genoemd. Belast bijvoorbeeld niet CO2-gebruik, maar de productie daarvan, zodat het in de grond blijft zitten. Dring aan op fossielvrije investeringen, bijvoorbeeld bij pensioenfondsen of bij je werkgever. Maak ruimte in de stad, dus de stad is niet alleen het probleem, maar kan ook een deel van de oplossing zijn. Maak ruimte in de stad voor innovatie en experimenten, zodat er living labs kunnen ontstaan waar goede ideeën uitkomen. En kijk niet alleen naar het bruto binnenlands product als je het hebt over welvaart, maar neem ook onderwijs, biodiversiteit, gelijkheid en uitstoot bijvoorbeeld mee. En hoe je dat kan doen, liet Jan Luiten van Sanden zien. Op psychologisch gebied horen we dat je ook vooral positief duurzaam gedrag uit het verleden moet benadrukken. Om die duurzame identiteit die mensen soms echt wel hebben te versterken. En één heel simpele oplossing misschien, in ieder geval is die kort, eet minder vlees. Nou ja, vanavond gaan we verder, gaan we het hebben over verborgen impact, over Utrecht en over scepticisme. Wat gaan we doen? Opzet is dus een beetje anders dan anders. Jullie mogen actief meedoen. Er zijn 3 korte lezingen. Na elke lezing gaan we in debat aan de hand van stellingen. Of in gesprek in ieder geval. Vraag je misschien af waarom debat? Nou ja, duurzame thema's gaan vaak niet alleen over meer kennis. Maar gaan ook over waardes en keuzes. En over identiteit. Nou, hoe we dit precies gaan doen, dat vertel ik later. Nu gaan we eerst naar onze eerste spreker. En dat is Babette Porcelein. Zit hier achter mij. We weten dat het klimaatprobleem urgent is. Maar echt voelen doen we het niet vaak in ons dagelijks leven. Veel impact vindt plaats dan wel aan de andere kant van de wereld. Dus ver weg. Dan wel over een hele lange tijd. Dus op en niet alleen de impact, maar ook de oorzaken zijn vaak onzichtbaar en die houden zich verborgen. En die verborgenheid is misschien een van de grote problemen wel over. Daarover vertelt onze eerste spreker, Babette Porcelein. Zij is auteur van het boek De Verborgen Impact en oprichter van Studio Babette Porcelein, Communication by Design. En Porcelein was met haar boek een nieuwkomer in de duurzame top 100 vorig jaar.
En het boek is onderdeel van het Think Big, Act Now initiatief. Een initiatief van Studio Babette Porcelein, waarbij zij met een interdisciplinaire benadering de wetenschap en het bedrijfsleven en de politiek, die allemaal bij het project betrekt. En nou, laat dat nou een manier zijn waar wij als Studium Generale ook wel enthousiast over zijn. Dus een hartelijk applaus voor Babette. En om iedereen een beetje warm te krijgen, is het misschien leuk om te beginnen met een quizje. Dat is een leuk idee. Ja? Nou, dat doen we dan gewoon. Oké, goed. Nee, dat is toevallig. Dat stond al in de PowerPoint. Enig. Ik zal even de vraag voorlezen. En u als publiek mag dus al alvast een beetje in beweging komen, voor zover het lukt. En het is een multiple choice, dus dat is in ieder geval makkelijk. A is zitten. B is staan en C is zitten met een hand omhoog. Oké, okay? Ik zal het zo nog een keer herhalen. Gaan we naar de eerste vraag. Heb als je het klikkertje? Sorry? Heb je het klikkertje? Ja, mag jij. Ja, zal ik klikken? Ja, als jij klikt, heel fijn. Dus ik zal hem voorlezen. Als we naar energiegebruik door consumenten kijken, kijken we meestal naar benzine- en elektriciteitsgebruik in huis. Dat noem je zichtbaar energieverbruik, toch? Ja. Maar er zit ook energie verborgen in de productieketen van spullen en van voedsel. En er gaat energie verloren bij de opwekking. Hoeveel van ons energieverbruik is verborgen? Dus nogmaals, A is zitten, B is staan en C is zitten met een hand omhoog. Kan iedereen het lezen? Antwoord A is een kwart. Dus een kwart van ons energieverbruik is verborgen. B is de helft en C drie kwart. Volgens mij zijn de meeste mensen zittend met hand omhoog, dus die gaan voor C. Ja, maar ik zie toch ook nog best veel mensen staan. Ja, ook mensen staan. Ik zie niet zoveel mensen zitten zonder hand omhoog, maar dat valt natuurlijk ook minder op. Ja, bij zoiets moet je altijd een beetje voor de veiligheid. Het zal wel veel zijn, dan denk je dan. Het zal wel veel zijn. Klopt. Het antwoord is C. Het is drie kwart. En dat is... De meer dan de helft zit verborgen in de productie van spullen, huizen, voedsel, mijnbouw, van alles en nog wat. En er gaat bijna een kwart gaat verloren bij de opwekking van energie. Dus het zijn netverliezen, maar ook energie die het kost om gewoon olie uit de grond te halen en zo. Dus uiteindelijk is het zichtbare deel is maar een kwart. Drie kwart. Hè. Veel mensen hadden het goed, maar... Drie kwart is verborgen. Ik vraag me af of we dat van tevoren ook hadden ingevuld als het geen multiple choice was. Goed, we gaan naar de volgende vraag dan. Over verpakkingen. Hoeveel impact heeft de verpakking van een stukje vlees ten opzichte van het hele product? Het hele stuk vlees dus. Als je alles meetelt, dus ook de productie van veevoer, transport, bewerking, etc. Is dat A, 1%? Dus verpakking is 1% van de hele impact. B, 10% of C, 50%. A is zitten, B is staan, C is zitten met de hand omhoog. Ik zie best wel wat mensen zitten. Ook wel wat verdeeld. Redelijk verdeeld, toch? Of niet? Redelijk verdeeld, ja. De meeste mensen zitten zonder hand omhoog. Dat is C, zeggen de meesten. A zeggen de meesten. Oh, sorry. A zeggen de meesten. Ja. Sorry. Ik vind het een leuke vraag, omdat we namelijk enorm ons zorgen maken over verpakkingen. En verpakkingen op de grond, in het park en in het water en zo kan natuurlijk heel veel kwaad. Maar het juiste antwoord is inderdaad... Nog een keertje. A... De echte impact zit natuurlijk in dat stuk vlees zelf en niet in die verpakking. Dus ik vind dit interessant om te weten, omdat blijkt dus dat je op je onderbuikgevoel, die zegt verpakkingen zijn heel slecht, op je onderbuikgevoel kun je dus niet altijd vertrouwen. Dus het is ook goed om te weten hoe het in elkaar steekt. Oké, goed. Goed om te weten. Gaan we naar de laatste vraag. Oh, dat is geen meer keuze meer, maar gewoon roepen. Ik zal wel eerst de vraag stellen. Wat heeft de grootste impact in het dagelijks leven van de gemiddelde Nederlander? De grootste... Vlees, hoor ik.
vlees. Eten en rijst. Reizen. Reizen, eten, ja. Vliegen. Spullen. Spullen, ja, dat is heel breed natuurlijk. Slim wel. Slim, ja. Kleren. Ja, zijn er nog meer ideeën? Wat heeft grote impact in je dagelijks leven? Wat zei je? Gebouwen? Industrie? Ja, maar dat is niet dagelijks leven. Ja, dat zit in de keten, ja. Nou, zal ik het... Kinderen. Ja. Ja. Vooral een heleboel. Ja. Ja, zal ik hem onthullen? Nou, doe maar. Ik ben benieuwd. Volgens mij was er één iemand die mijn boek had gelezen. Spullen. Ik heb een impact top 10 gemaakt, omdat ik inderdaad wilde weten van waar zitten nou de grote impact in mijn dagelijks leven. En welke knoppen kan ik nou het beste draaien? En blijkt dus als je verborgen impact meeneemt, want dat heb ik gedaan, daar ga ik zo meer over vertellen, dat spullen ineens verschijnt in het lijstje. En dat is een heel groot ding. En dan op 2 staat vlees, dan komt huis, auto, de rest van je eten, inclusief vis. Dan komt vliegen, dan komt kleding, staat inderdaad in de top 10. Zuivel en eieren, douchen en OV. OV is heel klein. Een vraag? Kom even naar je toe hoor, dat is makkelijk hoor. Is het dan niet zo dat totale voeding, nou dat voeding in totaal een grotere impact heeft dan spullen in totaal? Ik heb, ik heb 4 categorieën bij elkaar opgeteld. Spullen, voedsel, wonen en mobiliteit. En dan is spullen iets groter dan voedsel. Ja. Oké, want ik zie dat er meer vragen zijn, maar voordat we naar die vragen gaan, kunnen we misschien... Misschien is het handig, want ik denk dat je ook al veel toelicht straks in je praatje, zeg maar. Dus dan gaan we eerst even naar jou luisteren, denk ik. En dan kunnen we daarna kijken of er nog vragen zijn. Ja? Ja. Okay, ik had floor is yours. Dank je. Ik had wel nog deze, misschien dat ook al vragen beantwoord. Dit is namelijk de top 10 van de gemiddelde Nederlander. En die gestippelde balkjes, dat zijn dus dingen, dat zijn autorijden en vliegen, die zijn heel schaalbaar. Dus het kan best zijn als je veel auto rijdt of veel vliegt. Dan schiet het bij jou waarschijnlijk van een papier af, de impact van vliegen of autorijden. Dus als je een paar keer per jaar vliegt bijvoorbeeld, dan staat vliegen bij jou waarschijnlijk op 1. Dus dit is de top 10 voor de gemiddelde Nederlander. Oké. Nou. Wat zeg je? Methaanuitstoot staat er niet onder. Is één moment. CO2-equivalent is het. Als het voor nu, dan doen we nog 1 keer een applausje even als opwarmertje. Nog zijn we echt helemaal warm en dan zou ik zeggen, ga je gang. Goed, ten eerste bedankt voor deze prachtige quizmasterschap. Bedankt ook Natasja van Wereld Natuurfonds dat ik hier mag staan vanavond. Dat vind ik superleuk. Ik wil heel graag iets vertellen over verborgen impact, omdat ik denk dat het, en waarom ik denk dat het belangrijk is. Om dat in kaart te brengen. En ik wil graag iets laten zien, als je verborgen impact meeneemt, hoe dat helpt om je dagelijks leven grondig te verduurzamen. En ik zal ook een aantal lezingen die hiervoor zijn geweest in de reeks, daar zal ik even aan stippen. Dus dat komt voorbij. Dus dat zijn de lezingen van Sarah Cornell over Planetary Boundaries. Dat is Rick van der Ploeg over politiek. En gedrag gaan we natuurlijk straks na afloop over hebben. Dat is van Ellen van der Werf. Als ik druk, dan doet hij het soms wel, soms niet. Ik heb een boek gemaakt over het milieu, maar ik ben helemaal geen milieukundige. En ik ben ook geen bioloog, ik ben ontwerper. Ik heb TU Delft gestudeerd, industrieel ontwerpen. Dus in die hoedanigheid weet ik wel iets van productieprocessen in industrie. Maar goed, ik heb wel dit boek gemaakt. Waarom zou ik zoiets doen? Dat komt zo. Ik zat 3 jaar geleden naast mijn man op de bank. De kinderen waren uit logeren en we hadden een goed gesprek. En hij had een aantal dingen uitgezocht en hij liet mij dat zien. Hij zegt, wist je dat de 16 grootste zeecontainerschepen in de wereld evenveel zwavel uitstoten als alle auto's op de wereld bij elkaar? Ik dacht, wow, dat is echt bizar. En hij zegt, ja, en er varen natuurlijk niet 16 van die dingen, maar iets van 10.000 of zo, minstens.
Dus dat is echt gigantisch. En ze vervoeren natuurlijk het graan naar onze bakkers. En de kolen naar onze kolencentrales. En de spullen naar onze winkels. En hij had nog meer uitgezocht. Hij had berekend dat er per dag 27 miljoen bomen meer verdwijnen dan erbij komen. En ik wist best dat er ontbossing plaatsvond. Maar ik wist niet dat het zo ontzettend veel was. Dus ik schrok er wel van. En hij zegt van ja, dat is niet alleen een probleem omdat die bomen CO2 moeten opnemen, wat ze dan dus niet meer kunnen. Maar ze herbergen heel veel biodiversiteit. Ze koelen. Eén boom heeft een koelkracht van 10 airco's. Waar bomen zijn, is regen. Haal je die bomen weg, wordt het droger. En misschien het ergste nog wel is dat als je die bomen weghaalt, dat dan de bodem makkelijk uitspoelt. En dat het dus dan ook nog eens redelijk, in sommige gevallen, een onomkeerbaar proces is. Ik zeg van jeetje, als die bomen zo belangrijk zijn, waarom zou je ze dan weghalen? Wist ik veel. Zegt hij, nou, meestal is dat voor, vaak is dat voor veevoer. Om ruimte te maken voor akkers voor veevoer. Dus uiteindelijk gewoon voor het stukje vlees op ons bord. En terwijl hij verder vertelde, hij had nog veel meer dingen die me liet zien, kantelde mijn wereldbeeld. Ik dacht namelijk dat we in Nederland eigenlijk best goed bezig waren. We hebben best wel strenge milieueisen. De sloten worden schoner. We hebben meer natuur, meer wilde dieren. En et cetera. Ja, als je naar buiten gaat, ziet het er best wel oké uit bij ons. Maar ik realiseerde me eigenlijk door zijn verhaal dat we onze impact helemaal niet hebben verlaagd. We hebben hem alleen verplaatst naar de andere kant van de wereld. En waarschijnlijk is hij zelfs alleen maar meer geworden. En ik realiseerde me ook door de manier waarop hij het vertelde wat de schaal is van onze impact. Van onze consumptiemaatschappij. Die ontzettend groot is. Dus ik ben me eigenlijk kapot geschrokken. En ik dacht van jeetje, hoe kan het dat ik dit niet besefte? Hoe kan het dat ik dit niet wist? Waarom weten mensen dit niet? Volgens mij weten meer mensen dit niet. Hier ga ik wat aan doen. Want dat is denk ik de ontwerper in mij. Ik wil dan, als er dan een probleem is, wil ik het oplossen. En niet een klein stukje van het probleem, hè, maar het hele probleem. Dus ik wil eerst het hele probleem kennen en dan wil ik het oplossen. Dus dat ben ik gaan doen en ik ben ook niet meer gestopt. Dus dat is gelukt. Met een, via een crowdfundingscampagne. En ik heb veel experts geïnterviewd en zo. Dus die hebben ook meegelezen. Dus. Verborgen impact. Nou, ik heb 12 grootste consumptie-economieën in de wereld. Dat zijn die roze landen. Daar heb ik naar gekeken en daarvan is Nederland er één. En wij hebben natuurlijk in de afgelopen decennia veel van onze productie verplaatst naar lage-lonen landen. Dat zijn die donkergroene landen. Die productie van industrie en landbouw, die hebben daar heel veel impact. En dus niet alleen klimaatimpact, CO2-equivalent, maar ook vervuiling. Veroorzaken ze druk op grondstoffen, biodiversiteit wordt aangetast, druk op land, landschaarste, druk op water, zoetwatervoorraden. Er zijn allerlei soorten impacts die daar plaatsvinden. En als we één van die dingen niet oplossen, hebben we nog steeds een probleem. Dus daar vindt van alles, het heeft allerlei schade vindt er plaats aan de natuur en aan milieu en aan klimaat. Nou, wij importeren vervolgens in die rijke landen die spullen weer. Dus wij betalen die bedrijven om die impact te kunnen hebben. En daarmee houden we dat systeem in stand. Nou, die roze landen, daar woont 13% van de wereldbevolking. En we hebben meer dan de helft van de impact. Betekent dat we met relatief weinig mensen ook een groot verschil kunnen maken. Dus dat is fijn. Nou, als je nou kijkt naar de impact van de consument. Normaal gesproken kijken we alleen naar gebruik. Gebruiksfase. En naar CO2-uitstoot. Dus het is de bovenkant van het ijsbergje. CO2-uitstoot tijdens de gebruiksfase. Dat is wat we meestal meerekenen, wat we consument toeschrijven. Dus wat je dan buiten beschouwing laat, is die hele keten die we net zagen. En allerlei andere soorten impact. Ik wilde weten hoeveel dat was. Dus ik heb daar een berekening op losgelaten. En het is ongeveer, niet schrikken, ik schrok er wel van, 3/4. 3/4 van onze impact laten we vaak even buiten beschouwing. Dat is een gigantische blinde vlek. En daarom heb ik mijn boek gemaakt. Omdat je namelijk, als je dat meetelt, heb je wel 4 keer zoveel slagkracht als je dacht. Dus je kan 4 keer zoveel verschil maken als je die blinde vlek meeneemt.
Dus volgens mij is dat een goed idee. Nou, het wordt in de komende jaren nog erger, helaas. We leven nu met 7,3 miljard mensen op de wereld. Dat worden er straks, in 2050 zijn het er al 10 miljard, 9 maar 10. En die 10 miljard mensen, die gaan ook rijker worden. Bijna 3 keer zo rijk als we nu zijn. En als je zegt dat impact ongeveer recht evenredig gaat met welvaart, dan kan je dus zeggen dat die 10 miljard mensen straks zich gaan gedragen als 20 miljard mensen van nu. En dat is wel een probleem. Dat ziet er zo uit. Het bovenste rijtje, dat is hoe de wereld, zoals we nu leven, zouden we eigenlijk, om ons goed te kunnen onderhouden, zouden we eigenlijk 1,5 aarde nodig hebben, 1,6 aardes. Als de hele wereld zo zou leven als wij hier in Nederland, hebben we al bijna 4 aardes nodig. Maar in 2050 is onze welvaart zo toegenomen dat we 3 à 4 aardes nodig hebben. Hebben we niet. En ik kan daarover vertellen dat het heel slecht is voor de economie. Dat het heel slecht is voor je gezondheid, voor de stabiliteit, voor de voedselvoorziening. Maar als ik dat even moet samenvatten, dat is die onderste rij met die 4 aardbollen, dat is gewoon een nachtmerrie. Dus we kunnen volgens mij 3 dingen doen. Het eerste is, die aarde die we hebben, die gaat nu stukje bij beetje kapot, hè, door onze impact. Dus die aarde die we hebben, beschermen en herstellen wat er te herstellen valt. En we kunnen iets doen aan onze consumentenvraag. Die kan duurzamer, daar ga ik zoiets over vertellen. En we kunnen duurzaam produceren. Dat zijn volgens mij in het groot de 3 knoppen waar je aan kan draaien. En dan heb je natuurlijk ook nog de overheid. Die kan daarin sturen, die kan stimuleren, die kan dingen verbieden, die kan daarin schuiven. Maar uiteindelijk zijn het consumenten, bedrijfsleven die dingen doen. Ja, wie doet wat? Als je kijkt, het is een beetje een ingewikkeld plaatje misschien, maar ik ga het uitleggen. Die lijn die zo omhoog gaat, dat is de vraag. Dit is even weer het voorbeeld energie. Dit is de vraag. Die gaat enorm stijgen de komende tijd. Dan is het rode vlak is wat ingevuld wordt met fossiele energie. En het groene vlak is wat ingevuld wordt met duurzame energie. En de vraag is natuurlijk, wat gebeurt daar tussenin? Waar gaat die lijn, hoe gaat die lijn lopen? Als je op de koers loopt, zoals we nu lopen, dan gaan we stevig nu af op ongeveer 4 graden opwarming van de aarde. Nou, dus als we ons allemaal houden, als al die landen zich houden aan de afspraken die gemaakt zijn in Parijs en de beloftes die zijn gedaan, dan gaat die lijn al wat omlaag. En dan steven we alsnog af op 2,5 à 3 graden. Nou ja, goed, Trump in Amerika, weet je maar niet of dat überhaupt gaat lukken. Dus we weten niet hoe die lijn gaat lopen, maar we weten wel dat als we onder de 1,5 graad willen blijven, dat we die steile lijn naar beneden moeten volgen. Betekent volgens mij dat we dit niet alleen aan de politiek kunnen overlaten, want die gaan het gewoon echt niet redden. En dat betekent volgens mij, dat zijn die vraagtekentjes, dat overgebleven stuk is volgens mij dus de opgave aan consument en bedrijfsleven. Dat is wat wij zelf moeten gaan fixen. Duurzaam dus. En niet zo'n beetje. Maar hoe dan? Want met zo'n grote opgave moet je flink effectief aan de slag. Nou, volgens mij is het dan eerst goed om te weten, wat is je stip aan de horizon? Want zonder een visie kom je ook niet bij een gewenste situatie uit. Dan ga je zwalken. Nou, ik heb even in het kort, ik bedoel, hier kan je een boek over schrijven. Maar in het kort zie ik dat zo voor me. Je hebt voedselvoorziening, inclusief water. Je hebt energie nodig in het systeem en je hebt grondstoffen nodig. Nou, die voedselvoorziening, wat mij betreft, moet die circulair worden, efficiënt en grotendeels vegetarisch. Nou, energievoorziening, gebaseerd op hernieuwbare energie, bronnen. En de grondstoffenvoorziening, dat kan voor een deel circulair, maar we hebben gezien dat de vraag enorm toeneemt nog. Dus dat kan nog niet helemaal circulair. Je zal altijd nog ook virgin nodig hebben, dus nieuwe materialen uit de grond moeten halen. Maar dat kan je schoon doen. Nou, terug naar het individu, want ik wou nog steeds weten, wat kan ik nou doen? Ik heb in mijn boek een pagina gemaakt van de top 10. En je mag erin schrijven in dat boek, dus, en die heb ik leeggelaten. Dus daar kan je je eigen
impact in kaart brengen. Dus dat is ook mijn oproep. Ga in kaart brengen waar jouw grootste impact zit. En ga met die grootste impact eerst aan de slag. We kunnen het ons niet veroorloven om je bezig te houden met kleine dingetjes. Het moet groots en meeslepend. Grootste dingen eerst. Dan wil je weten hoe. Nou, je kan dingen beter doen, anders of minder. Ik noem dat BAM. Stel nou, je neemt een stukje rundvlees. Dat is het van alle soorten vlees heeft hij de hoogste impact. Een beter stukje vlees is bijvoorbeeld kip. Anders is bijvoorbeeld een vega-burger. Of minder is een klein plakje op de pizza in plaats van een grote bonk vlees op je bord. Zoiets. Of gewoon minder vaak. Dus dat zijn denkmanieren of oplossingsrichtingen waar langs je kan denken om voor jezelf te bepalen wat bij jou past. En wat voor jou een geschikte manier is. Nou, toen ik bezig was met mijn boek, wilde ik weten, wanneer ben ik dan duurzaam? Eigenlijk werd ik er een beetje gek van, want als ik dan mijn handen waste met koud water, dacht ik van, hoe kan ik dat wel doen? Als ik mijn handen waste met warm water, voelde ik me helemaal schuldig. Het voelde een beetje alsof ik ecorexia opliep. En dat was helemaal geen fijn gevoel. Dus ik wilde weten, wanneer ben ik nou duurzaam? Moet ik echt in een hutje op de hei gaan zitten? Ik heb net van Natasja gehoord dat Jan Juffermans het heeft geprobeerd. Volgens mij was dat geen feest, denk ik. Maar in ieder geval zag ik het niet zitten. Dus ik wil weten, wanneer ben ik nou duurzaam? Wanneer ben ik nou goed genoeg bezig? En toen dacht ik van, hey, volgens mij, we weten dat we ongeveer 3,5 aardes gebruiken als Nederlander, gemiddelde Nederlander. En we hebben er maar één. Dus stel nou dat je zegt dat je je impact terug moet brengen naar ongeveer, even voorbereid op de toekomst, ongeveer een kwart van de huidige impact. Dan zou je dus binnen de draagkracht van de planeet zitten. Nou weet ik dat het heel grof is en ik leg nu verschillende dingen naast meetmethodes naast elkaar. Maar het geeft mij in ieder geval een gevoel voor de orde van grootte waar we het over hebben. Dus stel dat ik terug ga naar een kwart van de huidige impact van de gemiddelde Nederlander, dan zit ik in ieder geval duurzaam. Dat is level 1. Maar je kan verder gaan. Want als je dat eenmaal hebt gedaan, kan je ook nog je impact compenseren. Bijvoorbeeld door bomen te planten of te composteren of door te investeren in duurzame energie. En als je dan, dat noem ik eco-neutraal. Ik bedenk er een naam voor. Ik vond het trouwens best bizar tijdens mijn onderzoek dat ik erachter kwam dat voor dit soort dingen vaak helemaal geen woorden zijn. Terwijl ik dacht van ja, volgens mij moeten we hier toch met z'n allen mee bezig zijn. Hoe kan dat? Dus dan bedacht ik een woord ervoor. En nou, oké, eco-neutraal. En level 3, dan ga je nog een stap verder. En dat noem ik eco-positief. En dat is dat als je in je dagelijks leven inspant voor een duurzame samenleving. Dus dan voeg je, dan maak je het zo groot dat je meer positieve impact hebt dan je schade veroorzaakt door je privéleven. En dan ben je eco-positief. En volgens mij heb ik hier allemaal, zit de hele zaal vol met ontzettend gemotiveerde en dedicated mensen die daar hun leven van aan willen wijden. Dus dat gaat volgens mij voor jullie allemaal lukken. maar hoe kun je dat doen? Ja, inderdaad op verschillende manieren. Omdat je namelijk niet alleen consument bent, maar je hebt allerlei verschillende rollen in je leven. Je hebt werk, je zit op school, je hebt ergens je geld bij een of andere bank. Je kan kiezen voor een groene bank in plaats van een grijze bank. Je kan in de politiek gaan, maar je politieke stem maakt natuurlijk ook veel uit. Je kan natuur beschermen of creëren. En je kan mensen om je heen inspireren. Dat is misschien nog wat belangrijkste. Vertel ze wat je weet en waarom jij dat belangrijk vindt. En probeer ze te laten zien dat het leuk is om te verduurzamen en wat je dat brengt. Ja. Nou, en mensen vragen dan vaak aan mij van wat doe jij eigenlijk allemaal dan? Hoe ziet jouw dagelijks leven eruit? Nou, ik koop haast niks meer. Ik eet haast geen vlees meer. Af en toe één plakje op de pizza nog wel eens. Ik heb een klein huis, goed geïsoleerd. We hebben groene stroom. Ik heb helaas geen dak, dus ik kan daar geen panelen op leggen. Maar ik ben wel bezig op school om daar zonnepanelen te krijgen. Ik vlieg niet meer. We hebben de auto weggedaan. Ik eet haast geen zuivel meer, of tenminste dat minder ik. Ik douche heel kort.
En toch voelt het niet als ecorexia. Sterker nog, ik vind het te gek. Want ik heb minder rotzooi in huis. Ik hou geld over voor dit soort insane projecten als een boek maken. En we hebben de meest fantastische vakanties. We zijn bijvoorbeeld met de kinderen naar Rome gefietst vanuit Amsterdam. En we zijn een keertje naar Praag gefietst. Kinderen vonden het leuk hoor, trouwens. En we hebben een keertje een huttentocht gedaan en dan ga je met de nachttrein naar Oostenrijk en zo. Maar heel leuk. Dus dat is fantastisch. Maar ik denk dat het allerleukste is nog wel dat ik me in mijn werk en in mijn leven kan bezighouden met iets waarvan ik denk dat het echt belangrijk is voor de toekomst van mijn kinderen. Voor de toekomst van iedereen. En dat voelt gewoon heel goed. Dus daar haal ik heel veel voldoening uit. Dus dat is te gek. Kortom. Ik denk dat als je verborgen impact meeneemt, goed in kaart brengt en gaat sturen op de grootste impact, dat je dan effectief kunt verduurzamen. Dus ik zou zeggen, aan de slag. Dankjewel. Dankjewel. Dankjewel, Babette. Ik ben benieuwd zo. We gaan zo naar de eerste stelling. En dat gaat over impact. En eigenlijk wat er gebeurt als je weet waar die impact zit. Voordat we dat doen, gaan we even vertellen hoe we het gaan doen. Ik leg er eens heel even hier neer. Jullie kunnen zien, is de zaal verdeeld in twee kanten eigenlijk. En jullie zitten nu tegen elkaar. Jullie hoeven niet bang te zijn dat je ingedeeld wordt bij eens of oneens. Dat mag je straks zelf kiezen. Maar deze opstelling is een beetje zoals een Engels parlement. En ik weet niet, misschien heeft u het wel eens gezien. Daar zitten ze tegenover elkaar met een kleine ruimte in het midden, zodat het debat wel verbaal blijft. En ze stemmen niet met de handen, maar met de voeten. Dus er is een eenskant, dat is mijn linkerkant. Deze kant is eens, deze kant is oneens. Straks komt er een stelling in beeld. Neem even je tijd, denk er even over na en kies dan een kant. Dan geef ik jullie even de tijd om te gaan zitten aan welke kant je wil. En dan gaan we daarna het gesprek aan. Als je dan iets wil zeggen, dan ga je gewoon even staan. Overlopen kan en mag altijd. Dus als je aan één kant zit en je denkt, wow, dat is echt een supergoed argument van die andere kant. Nou, laat dat dan zien en loop even over naar de andere kant. Sta je nou aan een kant en dan begint iemand aan jouw kant te praten en je denkt, wat een onzin. Mag je ook weglopen. Dus ik ga even de tijd zetten. Dat doe ik even zo. En dan laat ik even de eerste stelling zien. Even kijken, iets dichterbij gestaan. Consumenten worden te weinig geïnformeerd om milieubewuste keuzes te maken. Ben je het eens of oneens met die stelling? Deze kant is eens, deze kant is oneens. Een grote migratiestroom hier. Oneens is die kant, eens is die kant. Moet ik nog mijn oortjes inhouden en erbij blijven? Of? Nee, je mag als je hem uitzet en als je dan iets wil zeggen, dan kom ik gewoon naar je toe met de microfoon. Ja? Dan haal ik hem van mijn hoofd. Ik zie dat de meeste mensen zijn het ermee eens. Maar toch zeker ook wel, nou, een vijfde misschien, oneens. Ik ben benieuwd, ik ga even de tijd zetten, want anders de ervaring leert, anders kun je door blijven praten. Dus als je gepiep hoort, ja misschien, dat is vervelend als ik niet te verstaan, maar misschien kunt u ook een klein beetje straks deze kant op komen, misschien zijn er nog plekken. Ik zal ook een beetje harder gaan praten, sorry. Zet ik nu de tijd, als jullie straks een piepje horen, dan weten jullie wat het is. En dan ga ik beginnen aan de eenskant. Wie is het eens en wil even vertellen waarom? Ja. En praat niet tegen mij, vertel het vooral aan tegen degene hier tegenover. Hoi. ik ben het ermee eens. En dat vooral omdat ik één voorbeeld in mijn hoofd heb. Ik was afgelopen zaterdag op een melkveehoudersboerderij. Ik ben heel veel bezig met landbouw en ik werk ook deels in de landbouw.
En ik besef me dat zo heel weinig mensen bijvoorbeeld überhaupt beseffen dat om melk te kunnen drinken, dat daar kalfjes voor geboren moeten worden. Dat op het moment dat je melk drinkt eigenlijk ook impact hebt op Brazilië. Impact hebt, maar ook impact op dat kalfje wordt geboren. Dat die ook daar iets mee moet gebeuren met dat kalfje. Als het een man is, dat het een stier is, dat die dan wordt. En ik denk gewoon, ik weet niet of het alleen maar slecht geïnformeerd is, maar het is ook gewoon een grote afstand tussen wat je in de supermarkt koopt en wat je, dat is een heel bekend verhaal, en wat je ziet op de boerderij. En ik denk dat heel veel mensen bijvoorbeeld zulke verhalen al niet weten. En dan denk ik, oh ja, het is wel een groot gat van kennis, denk ik. Okay, een groot gat van kennis. En iemand aan de oneenskant. Yes. Oneens, twee redenen. Eentje is het eerste, consumenten. We hadden net een heel mooi pleidooi om meer aandacht te hebben voor de spullenkant. En als er één woord is wat spullen roept, dan is het wel de consumenten. Volgens mij hebben we het niet over consumenten, maar hebben we het over burgers. Mensen met wie die samen op de planeet leven. Om die nou meer te gaan informeren in richtingsverkeer, of is het juist een verhaal van meer betrokkenheid creëren? Dus voor mij de reden dat ik aan deze kant zit. Aan de ene kant, volgens mij hebben we het niet meer over consumenten die we eenzijdig moeten informeren, maar hebben we het over medeburgers die meer betrokkenheid aangewakkerd mag worden. Dus gebrek aan kennis is niet het probleem, gebrek aan betrokkenheid is het probleem. Nou, volgens mij op het moment dat er geen betrokkenheid is en je gaat dan kennis doorduwen, krijg je alleen maar weerstand. Dus ik geloof er niet zo in dat eenzijdig informeren dat het op gaat lossen. Oké, dankjewel. Ja. Misschien is het probleem dat wij eigenlijk te veel geïnformeerd worden. Ik zal dat een beetje uitleggen. We leven in een maatschappij waarin wij elke dag vele informatie tegenkomen. En we krijgen ook tegenoverstellende informatie. En dus op een gegeven moment weten de mensen niet meer wat ze moeten doen. En ook, we moeten ook niet naïef zijn. Er zijn natuurlijk mensen die business daarvan maken. En dus dat creëert een soort van mistrust in de bevolking. En dat is niet goed. Zo misschien sommige mensen zouden samenkomen. Wij misschien zouden moeten samenkomen om eigenlijk één bepaalde actielijnen voor te kiezen. Dat is misschien een oplossing. Okay, maar als ik je goed begrijp, vind je dat bij het oneens? Eigenlijk met het feit dat er te weinig geïnformeerd wordt. Er wordt te veel geïnformeerd, zeg je. Maar mijn denken heeft zich ontwikkeld nadat de vragen werd gesteld. Hey, je mag heen en weer lopen, dus dat is... Ja. Okay. Wie wil daarop reageren? Worden eigenlijk niet te weinig, maar te veel geïnformeerd? Nou, ik wil er niet per se op reageren, ik wou eens of oneens, maar mijn naam is Natasja Zwaal en ik werk voor het Wereld Natuurfonds. Ik organiseer deze reeks samen met de Studium Generale. En ik ben wel benieuwd, vooral de kant van degene die het eens zijn met die stelling, of jullie een mening hebben over wat de rol zou moeten zijn van NGO's, zoals bijvoorbeeld het Wereld Natuurfonds. Vinden jullie dat het Wereld Natuurfonds hier een hele actieve rol in te spelen heeft en zo ja, welke dan? Okay, dus dat is een vraag aan deze kant. Eigenlijk zegt iedereen die hier zit, er worden te weinig geïnformeerd. Eigenlijk de vraag, ja, wiens verantwoordelijkheid is dat dan? U wilde reageren. Ja, want we hebben gehoord van Babette hoe moeilijk het is om alles te kunnen begrijpen. En daarom is de beste methode, de vervuiler gaat betalen. Ofwel, al die impact heeft een prijs. Dat gaan we doorbreken en iedereen gaat vanzelf het goedkopere kopen wat beter is. Oké, dus u heeft het verhaal van Babette gehoord. Is er nog iets wat u niet wist, wat u nu aan verandering, zeg maar, waarvan u denkt, dit ga ik veranderen, want nu weet ik het? Eerlijk gezegd heb ik het boek net helemaal uitgelezen. Oké, nou goed, na het boek dan al helemaal misschien. En ik vind dat daar alles in staat. Behalve dat we de factor bevolking meer moeten discussiëren, want elk kind erbij betekent dat we allemaal weer een beetje minder ruimte krijgen. En er is gewoon minder over voor, zeg maar, voor de volgende generaties. Ofwel de bevolkingsvraag, die ligt nog ernaast, zeg maar. Het is bevolking maal het aantal spullen die wij kopen. Bevolking maal het aantal spullen, oké. Okay. Dank je. En een reactie, ja? Ja, ik zou nog graag een reactie geven op... Ze zegt ten eerste, we moeten vegetarisch worden.
Wie zegt dat? Mevrouw in het boek. En waar zit ze? Nou, een vegetariër, die kan niet zonder dieren. Want waar, leg uit. Nou, waar zouden die planten van moeten groeien wat zij eet? Dus hier zagen we eerst de wortel, die moet gevoed worden. Mm-hmm. En waar moet een plant van gevoed worden? Met dierlijke mest. Mm-hmm. Dus een vegetariër kan ook niet zonder dieren. Oké, okay, maar even en de stelling? Nog met biologisch. Ze zeggen dat dat duurzaam is. Maar is dat zo? Duurzaam betekent, alles wat je uit de grond onttrekt, moet je ook weer aanvullen. Zogenaamde evenwichtbemesting. Nou, en dat gebeurt in de biologische landbouw niet. Want ze mogen hun tekorten niet aanvullen met kunstmest. Ja, en meer kennis daarover gaat niks veranderen. Je moet een evenwicht hebben. Want zelfs de gangbare landbouw gaat de bodemvruchtbaarheid al terug. Door te strenge bemestingnormen. Oké, dank je. Een reactie van de eenskant en misschien ook nog een reactie op de vraag van ja, wie moet dat eigenlijk doen? Wat moeten NGO's doen? Moeten NGO's bijvoorbeeld niet meer laten weten? Ik blijf even haken op het geïnformeerd worden. Je moet ook wel bereid zijn om geïnformeerd te worden. Dus ik denk, wat deze meneer hiernaast zei, van er is ook een gedeelte. Ik heb net zelf weer ervaren hoe frustrerend het is dat iemand het gewoon echt niet wil weten. Wat ik ook probeer uit te leggen over biodiversiteit en wat het voor onze aarde betekent. Dan denk ik inderdaad, misschien informatie is misschien een ding, maar beprijzen is gewoon, wat mij betreft, een veel krachtiger middel. Het klinkt alsof u ook een beetje meer naar die kant neigt eigenlijk. Ik blijf hier gewoon in het midden zitten, denk ik. Ja, nou ja, goed. Vooruit dan. Oké, ik zie nog iemand hier. Je wil reageren. Ja, ik wil ook even reageren op die vraag inderdaad. Wie er verantwoordelijk is voor de informatie. Ik ben zelf bang dat als bijvoorbeeld die NGO's de informatie gaan leveren, dat veel mensen denken, oh, daar heb je het Wereld Natuurfonds. Daar ben ik eigenlijk niet zo in geïnteresseerd. Dus dan luisteren ze al niet meer, zeg maar. Dus wat mij betreft is het iets wat eigenlijk bijvoorbeeld in het onderwijs zou moeten worden opgenomen. Als standaard stof. Zodat iedereen een goed beeld krijgt van hoe de wereld er werkelijk uitziet. En dat niet alleen vanuit bijvoorbeeld NGO's moet komen. Want die zijn een beetje gekleurd al. Of dat denken mensen van, dat ze misschien gekleurd zijn. Bedoel je dat? Ja, precies. En mensen schieten dan sneller in de verdediging, denk ik. Oké, dus een neutrale afzender. Ik ga even naar de overkant, naar de oneenskant. Sorry, mag ik even verwerken? Ja. Ik wil eigenlijk even bij jouw punt aansluiten. Want ik ben het er wel mee eens dat de oplossing in het onderwijs kan liggen. Maar dan niet alleen bij het informeren, maar ook het kritisch nadenken over die informatie. Dus niet, dit is duurzaamheid en dit is niet duurzaam, maar hoe kun je nou voor jezelf beoordelen of iets duurzaam is en waarom moet je dat belangrijk vinden? En ook dat, kritisch nadenken, kan in het onderwijs plaatsvinden. Dus je moet eigenlijk en geïnformeerd worden en gestimuleerd om daar wel ook een eigen mening op te formuleren. Ja, zeker. Dank je. Ga ik hier naartoe, naar deze kant. Ja, sowieso horen wij hier heel weinig, wilde ik even zeggen. Ik weet niet of dat. Maar ik wil ook nog iets anders zeggen. Hoor. Ik ga wachten. Dan ga ik eerst even, als er meer mensen zijn, ga ik eerst kijken of ik het geluid iets harder kan zetten. Want dat is natuurlijk vervelend als ik niet verstaanbaar ben. Zo is hij ietsje harder, als het goed is. Oké, nou gaan we verder. Ik wilde nog even antwoorden ook op de rol van de NGO's. Ik zet allemaal projecten op met basisschoolleerlingen. En het valt me op dat doe ik op verschillende scholen. En scholen die projecten hebben gehad over de gevolgen van bijvoorbeeld onze economie. Als ik dan aan leerlingen vraag, wat zou jij willen doen vanuit je eigen interesse? Kiest ongeveer meer dan 50% kiest dan een duurzaam doel vanuit zichzelf. Wat betekent dat ze allemaal acties gaan ontplooien daarop. Dus ik merk wel dat naarmate er meer in het basisonderwijs, waar ze nog heel erg openstaan ook voor dit soort informatie, naarmate daar meer van dit soort projecten plaatsvinden, dat zie ik direct terug in de projecten die de leerlingen ondernemen. Dus ik vind het wel goed als NGO's daar. Best hoopvol eigenlijk. En is het ook zo dat je denkt, ja, je moet echt bij het basisonderwijs er dan al bij zijn? Heb je ook nog een beetje hoop voor, zeg maar, daarna? Of denk je, die mensen zijn niet meer te veranderen van mening?
Nou, wat ik wel merk is op middelbare scholen zijn andere dingen belangrijk, sociale aspecten. Dus wanneer je op de basisschool zijn kinderen wat gewoon ontvankelijker nog voor dit soort dingen. En vinden het ook oprecht heel erg als ze zien wat de dieren wordt aangedaan bijvoorbeeld. Dus vanuit die motivatie. En als zij dan op jongere leeftijd daar zelf actie in hebben ondernomen, is dat iets wat hun vormt voor de rest van hun leven. Dat, ja. Dankjewel. Ja, ik zie daar nog een reactie. Iemand. Ik wil even een beetje actie zien, dus ik hoop dat ik mensen kan overtuigen naar deze kant te komen. Ik wilde net zeggen, er is nog weinig heen en weer gelopen. Dus blijkbaar hier werkt het in ieder geval niet per se. Maar. Ik ga mijn best doen. De stelling, het al eerder aangekaart, is een beetje passief. Van consumenten worden te weinig geïnformeerd. De vraag is natuurlijk door wie dan? Ik denk maar door één iemand, door de consument zelf. Dus in dat opzicht kan je zeggen, ik ben het eens met die stelling. Maar op deze manier, de stelling hoe die geformuleerd is, is een excuus om je achter te verschuilen, om daar maar geen actie te ondernemen. Er is ontzettend veel informatie. Als je als consument aan de slag gaat, je kan vandaag beginnen met stoppen met het eten van dierlijke producten. Je kan de helft van je spullen wegdoen. En dan kan je nog meer informatie gaan zoeken. En dan zal je gaan merken dat je steeds meer kan doen. Weet je dan alles? Nee, daarom zijn er ook mensen zoals Babette Porcelein die schrijven een boek. Dan kan je steeds meer weten. Maar je kan vandaag beginnen met actie. Dan kan je steeds meer gaan doen. En dan zal je zien dat je kan gaan veranderen. En dan heb je niet van anderen nog meer informatie nodig. Dus kom naar deze. Dank je. Ja, hij mag geklapt worden. We hebben. Oh, wacht. Ja, dat ben ik. Dan zeg ik van nog één reactie. Ga ik het wel even uitzetten. Dit. Eén reactie dan hierop. Over het punt van vegetariër zijn. Er werd niet gezegd dat iedereen vegetariër moet worden, maar wel het minder eten van vlees. En dat is natuurlijk wel zo, want uiteindelijk, wij eten te veel vlees en zoveel proteïne van dierlijke vetten heeft ons lichaam niet nodig om gezond te blijven. Dus ik vind wel dat dat heel belangrijk is, dat daar veel informatie over moet worden verschaft aan mensen. Maar is dat niet iets wat iedereen toch eigenlijk onderhand wel weet inmiddels? Nou, ik ken genoeg mensen die daar echt niks over weten. Maar ik denk dat ook deels moet aangepakt worden is de hoeveelheid voedselverspilling. Vooral ook in supermarkten, maar ook grote bedrijven. Want ik heb voor verschillende bedrijven gewerkt. Als je ziet wat daar aan wordt weggegooid en ook aan vlees en vis, de schandalen. Okay. Dankjewel. En heel even nog om op zijn punt terug te komen. Van het is niet zozeer dat de consumenten, dat het probleem is dat ze te weinig worden geïnformeerd. Maar eigenlijk dat ze zichzelf moeten informeren. Dus wiens taak vind je dat? Is dat dan van de consument zelf of van de burger zelf? Of is dat iemand anders taak? Ik denk dat het van beide kanten moet komen. En ik denk dat je daardoor ook de interesse van consumenten moet wekken. En daarmee moet je al vanaf vroeg af aan beginnen. Dus begin bij basisscholen, bij middelbare scholen. Maak het punt bespreekbaarder. Yes, toch nog iemand overgehaald. Goed, dank jullie wel allemaal. Ik zou zeggen, als je staat nu, ga weer zitten ergens. Jullie mogen ook blijven zitten waar je zit. Maar we gaan verder naar de volgende spreker. Zo. Dus ik geef jullie even de tijd om te gaan zitten weer. En onze volgende spreker, dat is Lot van Hooydonk. Lot van Hooydonk is wethouder duurzaamheid, milieu, verkeer en mobiliteit. Zij is lid van GroenLinks en als lid daarvan is zij betrokken geweest bij de samenstelling van verkiezingsprogramma's op lokaal, landelijk en op Europees niveau. Ze heeft in verschillende functies gewerkt bij het ministerie van Verkeer en Waterstaat. En voordat zij wethouder was hier in Utrecht, was zij adjunct directeur van de Natuur- en Milieufederatie Utrecht. De stad is een belangrijke speler, hebben we al gezegd. Die krijgt ook een steeds belangrijkere rol in de wereld. In 2050 woont 70% van de wereldbevolking naar schatting in steden. Even ter vergelijking, in 1800 was dat nog maar 2%. Dat betekent dat er per week zo'n 1,5 miljoen stedelingen op de wereld bijkomen. In Nederland is Utrecht de snelst groeiende stad. En ik geloof zelfs dat was een uitspraak, heeft NRC Next nog gecheckt. En inderdaad, het is waar. Als je kijkt naar de afgelopen 20 jaar en naar de komende 15 jaar, dan is Utrecht de snelst groeiende stad.
Dus wat gebeurt er in Utrecht om deze duurzame groei eigenlijk om deze groei duurzaam te laten verlopen? En waar loop je als bestuurder tegenaan? Een hartelijk applaus voor Lot van Hoordonk. Dankjewel. Ik zie dat ik in ieder geval al een soort van circulair jasje aan heb met de foto op de monitor. Dus dat is alvast een goede beurt. Ik moet eerlijk zeggen dat ik een beetje onder de indruk ben van verhalen voor mij. Want ja, god, dan hebben we het over een stad van 340.000 mensen. Je wordt er bijna een beetje moedeloos van, hè? Maar goed. Misschien wel leuk om even als bruggetje te vertellen. Ik had in het laatste reces wat ik had, dus vakantie op zijn politieks, zeg maar. Mijn eigen voetafdruk, weer eens in zo'n, de Natuur- en Milieufederaties hebben zo'n tool. Hè? Jan Juffermans is de godvader van dat soort tools. Maar nu heeft de Natuur- en Milieufederaties hebben een redelijk uitgebreide. Ik zat ongeveer op 2/3 van de gemiddelde Nederlander. Dus dat is nog te veel voor de wereldbevolking, maar nou. Qua benchmark niet slecht. En als gevolg daarvan heb ik nog gekeken, wat kan ik nou nog beter doen? En toen heb ik bedacht dat ik mijn dagelijkse kwark met banaan, wat ik altijd als ontbijt had, dat ik dat eigenlijk maar moet vervangen. Dus ik heb nu, sinds gisteren, ben ik aan de groenteshakes. Ik kan je vertellen, die transitie, dat is echt, valt niet mee. Dus nou ja, het is een soort op microniveau hoe ingewikkeld het is, zou ik maar zeggen. Maar goed, ik heb net wel hoop gekregen dat ik door mijn werk dan weer Eco Plus kan worden. Dus ik hoop dat ik dan maar mijn werk goed doe. Ik wilde jullie twee dingen vertellen, dat was mij ongeveer ook gevraagd. Dat is, wat doen we in Utrecht en wat kun je misschien ook in de stad doen? Nou ja, dat is misschien in ieder geval voor de zichtbare energie nog best aardig. En vervolgens toch een beetje in mineur weer, want wat zijn nou de uitdagingen? Waarom is die transitie nou zo ingewikkeld? Ik moet zeggen, alleen al naar zo'n discussie van net, je kunt hier natuurlijk echt een week over praten, over hoe ingewikkeld die transitie is. Hoeveel kanten daaraan zitten. Maar goed, eerste stad. Het werd net al gezegd, snelst groeiende stad van Nederland. En wij hebben in Utrecht gezegd, en ik zeg dat ook echt met volle overtuiging als GroenLinkser, wij omarmen die groei. En ik zeg, want ik kom natuurlijk wel eens, zal ik maar zeggen, geloofsgenoten tegen die zeggen, waarom ga je nou zo mee in dat groeidenken? En dan zeg ik altijd maar, ik gun iedereen een woning onder Utrecht Centraal. Want het goede nieuws is, de stedeling heeft een lagere ecologische voetafdruk dan mensen die minder urbaan wonen. He, er zitten heel veel voordelen aan stedelijk leven voor duurzaamheid en milieu. En zeker een stad als Utrecht, waar de omstandigheden ja, zo gunstig zijn, met name in termen van nabijheid van voorzieningen en je verplaatsen. En natuurlijk een andere kant van het verhaal, hè, opvangen van groei binnen de stad, is ook dat je het groen om de stad heen beter kan bewaren. Dus dat is iets wat we in Utrecht enthousiast doen, wat breed omarmd wordt, maar waar ik zelf ook echt wel vrij gepassioneerd over ben. Als die kinderen er dan toch zijn, hè Jan, dan kunnen ze maar beter in de stad gaan wonen. Nou, om dan maar even over mobiliteit. Ik ben ook wethouder verkeer. Dat is in Utrecht een van de interessantste dingen om te doen. Mobiliteit is sowieso heel erg onderschat als transitieprobleem. Het gaat heel vaak over energie. Al wat minder vaak over landbouw. Maar het gaat bijna nooit over mobiliteit. En dat is eigenlijk heel erg gek. Want energie, daar is iedereen wel een beetje over eens. Dat we ongeveer weten hoe we dat moeten doen. En dat je dat wel ongeveer naar nul kan krijgen. Nou ja, vegetarisch produceren en meer consumeren, er zijn ook wel oplossingen voor. Maar voor mobiliteit, dat wordt echt nog een harde dobber. Met de kennis van nu zou je eigenlijk op termijn niet meer kunnen vliegen. Dat is een harde werkelijkheid. He, dus, nou, daar hebben we gewoon de technische oplossingen nog niet echt voor. In Utrecht zijn 70% van de verplaatsingen is in Utrecht op fietsafstand. Zeker als je elektrisch fietsen meeneemt. Dus er is echt nog een geweldige potentie, want ook in deze stad wordt alles bij elkaar iets van 30-40% van alle verplaatsingen gefietst. Binnen de stad natuurlijk meer, maar dit is echt alles wat hier rondrijdt en beweegt. Dus daar kan nog echt veel meer bij. Ik ben super enthousiast over fietsen. Er zitten zoveel voordelen en het is dus voor zoveel verplaatsingen echt een alternatief. Nou, daar zijn we enthousiast mee bezig. Als het over klimaat gaat, dan vertel ik dat in de stad toch wel een beetje naar energie. Doen we van alles aan. Woningen natuurlijk, dat is waar mensen meestal aan denken.
Maar zelfs in een stad als Utrecht is meer dan de helft van de energie wordt gebruikt door bedrijven. En dat is in ons geval met name kantoren en zorginstellingen. Dat zijn eigenlijk de toppers. Het is ook wel grappig dat heel veel mensen zich inderdaad niet realiseren. Een beetje in het verlengde van het verhaal van net. Dat de meeste energieverbruik dus niet thuis is. Zelfs niet hier. Hè? Wat toch ja, een stad is met weinig industrie. Nou, zijn we op allerlei mogelijke manieren mee bezig. Gasloos, hè? Dat vind ik wel interessant. Goed nieuws, denk ik. Binnen een aantal maanden, afgelopen jaar, heeft Nederland, in ieder geval bestuurlijk Nederland, de geest gekregen. En ineens zijn we het met elkaar eens dat we gasloos moeten worden. En dit, misschien sta ik hier tegen mensen te praten die denken, ja, dat wist ik 10 jaar geleden ook al. Maar dat is echt bijzonder hoe we dat in een soort van een jaar tijd is er iets gebeurd, waardoor nu zelfs de VVD moties gaat indienen in de Tweede Kamer, waardoor dat ook echt in de volgende wet gaat komen die nu op tafel ligt. Dat is soms het goede nieuws, dat het soms ook weer even heel snel lijkt te gaan. Nou ja, naast mobiliteit, energietransitie is natuurlijk circulaire economie een beetje nieuwe sterren aan het firmament. Ook wij proberen daar een begin mee te maken. En ik moet zeggen dat ik dat nog wel, dat gaat eigenlijk een beetje over de spullen, hè. Maar het is nog wel super ingewikkeld. Daar heb ik het idee van dat het nog een enorm organisatievraagstuk is ook, waar we nog maar niet half weten hoe we dat aan moeten gaan pakken. Terwijl we dat bijvoorbeeld bij energietransitie inmiddels wel een beetje weten. Nou, dan hebben we even los van al die mondiale problemen natuurlijk gewoon willen een goede leefomgeving en onze bewoners gunnen. Dus dat gaat over luchtkwaliteit en over geluidsbelasting. Nou, dan heb je het ook weer heel vaak over verkeer. Sowieso, hè, in Nederland, als je het over belasting van het milieu hebt, dan heb je het heel vaak over verkeer of over landbouw. En dan moet je ook eens nadenken, hoe gaat dat nou politiek, hè? Wie beschermt nou die belangen? Verkeer en landbouw, dat is echt, als we dat zouden temmen, dan zouden we al een stuk verder zijn. Misschien ook interessant om even te zeggen, lucht en geluid, daar kun je eigenlijk gewoon oplossen. Dus dat vind ik echt typisch geval waar een politieke wil is een weg. Maar misschien, ik weet niet hoe goed jullie allemaal de krant lezen en of wat je allemaal meemaakt, maar in Utrecht hebben we de eerste milieuzone voor personenauto's. Als ik elke week in het nieuws wil, dan kan dat makkelijk. Het is een kwestie van over de milieuzone praten. En dat merk je, dat hoe gevoelig het ligt om inderdaad, ik doe het even populistisch, iets af te pakken van mensen. Terwijl we hebben het over diesels van voor 2001, dat is ongeveer 2% van het wagenpark. Het is eigenlijk een hele schappelijke regeling, al zeg ik het zelf, voor echt de oudste auto's. Met allerlei goede voorwaarden omkleed, et cetera. Maar dat is dus al heel erg ingewikkeld voor mensen om te accepteren. Laat ik die maar even bijhouden wat dit betreft voor dit blokje. Dan nog even van waarom is het nou zo ingewikkeld? Nou, ik zei het net al, hè, zo'n milieuzone is voor mensen ingewikkeld te accepteren. Het is echt moeite, dit is ook, transitie is voor mensen moeilijk en dingen afpakken is voor mensen lastig. Dit is politiek ook lastig voor heel veel partijen. Dus politieke wil. Ik hoorde jou straks bij de inleiding ook zeggen, we moeten het niet overlaten aan politici. Ik moet eerlijk zeggen dat ik wel eens me ook wel enige zorgen maak of ons democratisch bestel wel helemaal geschikt is om snelle transities te doorlopen. Ja, dat is een hele gevaarlijke opmerking, want wat zegt dat over democratie en besluitvorming? Dus het is een heel wezenlijk dilemma. Vaak wordt gezegd, alle technologie is er al. Dus het is een kwestie van willen. Dat is denk ik voor een heel groot gedeelte waar. Hè. We kunnen veel meer dan we doen. En tegelijkertijd weten we ook nog heel veel niet. Soms op technologisch niveau. Om een voorbeeldje te noemen uit de Utrechtse praktijk. Wij hebben de oudste stadsverwarming van Nederland en ook een grote. Als geothermie gaat doorbreken, dan is dat een geweldige asset. Want dan ga je die stadsverwarming voeden met geothermie. En dan heb je ineens 1/3 van de stad op een vorm van duurzame energie. Als het niet zo is, en dan kunnen we ook nu vrolijk extra huizen blijven aansluiten. Want dat wordt later toch wel verduurzaamd. Als het niet zo is, en die techniek breekt niet door of het zit hier in de bodem niet goed. Ja, dan moeten we eigenlijk nu als een razende al die huizen elektrificeren. En dan later hopen dat we al die elektriciteit kunnen verduurzamen. Dus dat soort techniekkeuzes en de keuzes die we nu moeten maken, echt elke dag opnieuw, ja, daar tasten we nog wel een beetje eigenlijk in het duister van wat is nou wijsheid
met het oog op de toekomst. Dus soms weten we nog niet alles over de technologie. En waar we zeker tot nu toe weinig aandacht voor hebben gehad, is allerlei andere kennis over hoe organiseren we deze transitie en ook bijvoorbeeld gedrag. Als ik even naar de vraag van net kijk, ik was het eens. Je moet echt heel goed doen, je best doen als consument om informatie te vinden. En aan de andere kant, we moeten niet denken dat deze transitie via cognitieve lijnen gaat. Het zal uiteindelijk, zullen we mensen toch op een andere manier moeten prikkelen. Even denken, wat zal ik er verder nog over zeggen? Ik vind misschien als laatste, dan sluit ik daar even mee af, cultuur nog wel interessant. Even op twee niveaus. Aan de ene kant, als ik het even binnen de westerse beschrijvingen kijk, dan ben ik altijd onder de indruk van wat er is gebeurd in Duitsland en in Denemarken. Ten opzichte van Nederland. Ik denk dat mensen in Nederland onderschatten hoe Anglo-Saxisch wij zijn. En hoe weinig continentaal-Europees, zeg maar. He, dus in Nederland is heel lang toch het beeld geweest van de overheid mag hier niet op sturen. He, de overheid moet hier buiten blijven, de markt moet het zelf doen. Echt enorm, ja, toch wel een beetje neoliberale manier, Amerikaanse-Engelse manier, om naar zo'n transitie te kijken. Dat begint overigens te veranderen. Dat is ook weer interessant. We zitten in die zin wel in een tijd van beweging. In Duitsland is dat echt niet zo. Ook volgens mij nooit zo geweest. Daar is de overheid veel minder bescheiden en durft wel te sturen. En in Denemarken, ja, wij danken onze fietsrevolutie ook aan de oliecrisis, jaren 70. Denemarken dankt zijn energietransitie aan de oliecrisis. Die hebben daar die politieke conclusie uitgetrokken met elkaar, politiek breed. Dit nooit meer. We willen nooit meer zonder fossiele brandstoffen zitten. We willen voor onszelf zorgen. En dat zit dus ook tot en met de vrienden van Wilders in Denemarken geloven dat. Want die denken ook, we willen voor onszelf zorgen. Hè? Eigen energie eerst. En dat is toch een soort van, ja, dat is een stuk cultuur wat wij missen, wat ons niet helpt. Maar als je nog veel fundamenteler kijkt, nou, dat zeg ik ook even geïnspireerd door jouw inleiding, zijn wij natuurlijk eigenlijk een beetje het contact met onze leefomgeving kwijt. En het gevoel dat we wel degelijk afhankelijk zijn van, nou ja, de planeet als geheel. En dat je eigenlijk op een hele manier, andere manier in evenwicht zou moeten leven met, nou ja, letterlijk het ecosysteem, onze habitat, hè, de hele aarde. Dat is wel een enorme transitie om dat tussen onze oren te veranderen. Aan de andere kant, ja, ik ben historicus van opleiding. In de middeleeuwen dachten ze nog dat de wereld plat was. Dus wie weet hoe ver we zijn over een eeuw en wat er dan tussen onze oren in onze cultuur is veranderd. Onderschat de mens niet, zou ik zeggen. Hey, dankjewel. Onderschat de mens niet. Een goede om mee te nemen. Je hebt gewezen op wat de stad allemaal kan, maar dat ze ook afhankelijk is van een aantal dingen, van technologie, acceptatie. En nog een aantal factoren. En dat brengt ons bij de volgende stelling. Dan ga ik even in de lucht klikken weer. Verstedelijking is de oplossing voor een duurzame planeet. Links is eens, rechts is oneens. Dit is eens, ja. Deze kant is eens. Langzaam maar zeker begint er enigszins een meerderheid zich te vormen voor oneens. Ja, ik zet weer even mijn timer. En dan gaan we beginnen. En ik begin toch even aan de eenskant weer. Verstedelijking is de oplossing voor een duurzame planeet. Wie wil daarop reageren? Vertellen, waarom is verstedelijking de oplossing voor een duurzame planeet? Iemand die daar iets over wil zeggen? Ja. Ik
Ik zal proberen mijn standpunt even toe te lichten. Ik ben het eens, maar dat komt omdat ik wat voor mijn idee wat verder denk dan gewoon de overkant. misschien ook. Ik denk dat als de verstedelijking is, is mijn eerste reactie: oh, dan is er voldoende landbouwgrond blijft er over voor ons voedsel. En verder zal de indirecte invloed van een verstedelijking zijn dat de bevolkingsgroei vermindert. Maar dat is een idee waar ik aan denk, is dat omdat daar de, zeg maar, je buurman te dicht op je zit. En die druk zal... Ze moeten de muren ook heel dun maken van die nieuwe woningen die we dan bouwen. Zou kunnen. Daar gaat het mij. Nee, vanmorgen van mij alle woningen ook. Maar ik denk dat het niet dé oplossing, maar in ieder geval meewerkt aan de oplossing voor een duurzame planeet. Ik denk dat het positief is. Dankjewel. Ga naar de overkant. Ik denk dat... Als je kijkt naar of verstedelijking een oplossing is voor een duurzame planeet, dan kijk je heel erg naar een CO2-uitstoot. En hoe de CO2-uitstoot vermindert op het moment hoe het allemaal efficiënter is op het moment dat je in een stad woont. Het lastige is alleen dat je juist ook heel erg dat mentale aspect nodig hebt. Zoals Lot van der Hooijdonk net zei, heb je juist heel erg die connectie met de natuur nodig en het idee dat we daar afhankelijk van zijn. En juist door in een stad zo ver weg te staan van... hoe de wereld draait, hoe de natuur in elkaar zit, zorgen er eigenlijk voor dat het minder belangrijk wordt om er iets aan te doen. Dat gaat wel uit van een onderscheid tussen stad en natuur weer. Ja, dus ideaal zou er eigenlijk een tussenvorm moeten zijn. Dat denk ik ook. Ik denk dat de grootste natuurbeschermers vaak in de stad wonen, in alle eerlijkheid. Ja, wil je daar nog op reageren? Wat denk jij? Ja, kijk, je kan natuur hoeft natuurlijk niet per se een niet in de zin van dat je ergens midden in een bos moet wonen per se, waar je dan allerlei bijzondere reeën verstoort. Maar die connectie met de natuur kan je natuurlijk ook op een verstedelijke manier organiseren, afhankelijk van of dat nou echt in de stad moet zijn. Maar heb je denk ik heel erg het gevoel nodig dat je op een bepaalde manier afhankelijk bent van wat die aarde doet. Dank je. Iemand die daarop wil reageren? Ja. Ja, ik zou graag in geloven. Mij spreekt wel aan op platteland en dan toch met allerlei stedelijke voorzieningen. Schitterend. Maar... dicht bij het centrum, dicht bij de kroegen. Dat. En toch dicht bij het bos. Maar ik denk ook dat verstedelijking een val is. Net zoals eigenlijk de landbouwsamenleving een val was. We hebben te veel mensen om terug te gaan. Het kan niet meer. Zeker als de bevolkingsgroei doorgaat... Zoals in het eerste verhaal geschetst werd, dan lukt het niet om terug te gaan naar het gebruik van één aarde als iedereen verspreid over die aarde woont. Ik denk dat we dan ons handelen heel goed op elkaar moeten afstemmen, dat we ingewikkelde systemen nodig hebben en dat het allemaal beter werkt als we dicht bij elkaar wonen. En dat zou dus ook gestimuleerd moeten worden? Of? Nee. Dat weer niet. We kunnen niet terug, maar stimuleren gaat te ver. Dan ga je te ver, ja. Het blijft een keuze, maar mensen, dat gaat vanzelf. Als op een gegeven moment de kansen in de stad beter zijn dan op het platteland. Oké, steden goed inrichten en als de kansen beter zijn op het land dan, of in de stad dan op het land. Ja, ja, ik wil eigenlijk van die tweedeling af. Dat is met alle stellingen zo, ja of nee, er liggen altijd nuances. Op het moment dat je stadslandbouw doet bijvoorbeeld, zit je dan nog in de stad. Je doet eigenlijk iets plattelanderigs. Andersom, mensen in het platteland, die kunnen dingen doen als energievermindering. Daarom ben ik het niet eens met de stellingen. Ik denk van, het moet het goede van de steden gebruiken en het goede van het platteland ook toepassen. Dus... een kwestie van high-tech toepassingen en low-tech. Volgens mij kunnen we niet permitteren om een van die twee te kiezen. Oké, ik zie daar achter een vinger, maar ik ga heel even kijken naar de overkant of iemand daarop. Een combinatie moeten we van stad en land. Nou, als je denkt aan een combinatie, bijvoorbeeld de VS, daar heb je bijvoorbeeld niet hele dikke verstedelijking, maar dan spreidt een stad zoals Los Angeles zich uit. En dat is nog meer verwoester voor klimaat. Ze hebben nu echt hele grote problemen bijvoorbeeld met droogte. Dan kan je beter efficiënt te werk gaan. En ook als je denkt dat nu per inwonersaantal iedereen 9 hectare grond recht heeft ongeveer.
dan is inderdaad wat al werd gezegd, verstedelijking gewoon de enige oplossing. Ja, want ik zit even te denken, want ik meen dat waar bij LA de stad zich heel erg aan het uitbreiden is. Ik geloof dat Hongkong een voorbeeld is waar miljoenen mensen op een gebied wonen ter grootte van Terschelling ongeveer. Ja, wat ik meer bedoel is dat daar iedereen zijn eigen huis heeft, zijn eigen stukje grond, tuin. En dat werkt echt helemaal niet meer. Dus je moet vooral hoog gaan bouwen en gewoon zoals Amerikaanse steden zoals New York gewoon de hoogte. En daar blijven niet andere gebieden zoals de Amazone aantast. We moeten de lucht in. Een reactie. Ja. Ja, daar kom ik zo bij. Dan ga ik eerst naar de overkant. Dan kom ik heel waar. En zeker waarom je twijfelde. Ja. Ja, ik vond de stelling zo onlogisch. Omdat stel je voor dat we in een wereld leven waar je alleen nog maar steden hebt. Met mensen die elke dag naar de andere kant van de wereld vliegen. Elke dag een biefstukje eten, gaat dat dus niet leiden tot een duurzame planeet. Dus je hebt veel meer nodig dan dat. Je hebt een gedragsverandering nodig. Vindt u verstedelijking in de kern een goede zaak? Het is een deel van de oplossing, dat geloof ik wel, maar niet de oplossing. Oké, dankjewel. Applaus, ja, nu mag je laten horen als je het mee eens bent. Kom ik nou even bij jou, waar twijfel je over? Nou, ik twijfel, want ik zat net naast twee mensen die hadden een heel goed punt. Dat verstedelijking kan wel een goede oplossing zijn, maar het ligt dus inderdaad wel heel erg aan de manier waarop het wordt uitgevoerd. Er zijn genoeg voorbeelden van steden die zo niet duurzaam zijn, dat ik denk van ja... Maar er zijn ook weer voorbeelden van steden die wel heel duurzaam zijn. Dus het ligt heel erg aan de manier waarop. En daar twijfel ik heel erg over. Dus de goede is verstedelijking, maar wat bedoelen ze dan precies met op welke manier bedoel je verstedelijking? Misschien kun je het uitleggen, op welke manier zou jij het er wel mee eens zijn, zeg maar? Nou, dan denk ik... Of een soort verstedelijking? Nou, dan denk ik een beetje terug aan een hoorcollege een lezing van een paar weken terug, waarbij er iemand dus over de smart cities had. Mm-hmm. Als we meer richting de smart cities gaan, dan denk ik dat verstedelijking wel een goede oplossing is. Maar als het doorgaat, zoals bijvoorbeeld Los Angeles of in heel veel Aziatische landen, waar steden zo enorm energie en inefficiënt. Ja, en inefficiënt zijn, dan denk ik, als het op die manier gaat, dan vind ik verstedelijking geen oplossing. Dankjewel. En nog iemand een reactie? Ja. Een jaar of 10 geleden is er onderzoek gedaan naar de stelling. In de praktijk blijkt... Wist ik niks van, shit. Professor Girardet uit Londen heeft de stelling dat in het algemeen steden hebben een grotere voetafdruk per persoon. Maar er is één uitzondering. Al 10 jaar geleden was er één uitzondering, Amsterdam. Wat bleek? Amsterdam is heel compact. Dus je moet een compacte stad hebben. Mensen hebben veel minder auto's. En als ze een auto hebben, gebruiken ze hem ook minder. Ze gebruiken veel minder vlees in Amsterdam, 10 jaar geleden. Maar ze vlogen wel meer gemiddeld. Wat net gezegd werd ook. Dus tot nu toe is het zo dat steden in het algemeen een groter gebruik maken van de aarde. Maar Amsterdam is toch de uitzondering. Maar in theorie zou je heel ver komen met inderdaad een compacte stad. Met landbouw rond de steden, regionale zelfvoorziening. Dus daar moeten we dus aan gaan werken. Dus het is eigenlijk ook een beetje in die lijn van verstedelijking kan de oplossing zijn, maar dan moet het op de goede manier gebeuren. Oké. Dankjewel. Nog een reactie van de tegen. Sorry, de mensen die het eens zijn. Ja. Ik denk dat ook als je terugslaat op de vorige stelling, dat je in een stad veel sneller mensen kan bereiken om duurzaam gedrag te gaan vertonen. Ook als je kijkt bijvoorbeeld naar het laatste kiesgedrag, dan zijn in de steden bijvoorbeeld GroenLinks en Partij van de Dieren heel groot. Maar ik denk ook dat het is een oplossing als er al een stad is. Maar het is geen oplossing om meer mensen te laten versteden. Want ik denk niet dat dat kan. Je zegt nieuwe steden bedoel je? Ja, ik denk niet dat dat echt de oplossing is. Maar daar heb je wel, als je echt een nieuwe stad, dan kun je hem wel helemaal inrichten. Zo efficiënt mogelijk, zoals je zou willen misschien, of zo gunstig mogelijk. Ja, dat klopt wel. Maar ik vraag me af hoe je dan de mensen daarheen kan verplaatsen. Maar het is sowieso wel goed om... Als meer mensen in een stad gaan wonen, dan heb je ook minder vervoer. Daarom ben ik het eens met deze stelling. Oké, dankjewel. Nog iemand die daarop... Ja, ik zie hier op de eerste rij.
Ja, de gemeente Utrecht heeft het ambitie om in 2030 klimaatneutraal te zijn. Dus als ze dat doel serieus namen, dan zou ik het helemaal eens zijn met deze stelling. Maar helaas gebeurt er veel te weinig en we hebben wat meer actie nodig. Dus wij staan straks bij de uitgang met een petitie. Dus als jullie die nog niet getekend hebben, dan kom straks even langs. Oké, Lottie hoort het. Er gebeurt nog veel te weinig eigenlijk. Vind je dat ook of niet in Utrecht? Nou, dat zou een beetje gek zijn als ik dat zou vinden. Nou ja, er gebeurt ontzettend veel. We hebben ooit aan het begin van mijn periode een rapportje laten maken. Dat is de harde werkelijkheid, dat het technisch ook gewoon niet haalbaar is. En even los daarvan, ja, het is gewoon zo dat we een evenwicht moeten behouden. Hè. Daar ben ik als politiek bestuurder helaas elke dag mee bezig. We zijn nu bijvoorbeeld in gesprek met omwonenden van de polder Rijnenburg tussen de A2 en de A12. Om te kijken in hoeverre we daar grootschalige energie kunnen toepassen. Nou, ik heb goede hoop dat ik een heel eind kom, maar dat soort dingen beslis ik niet in mijn eentje. En zo gaat het in de politiek, vrees ik. En dat geldt ook bijvoorbeeld voor alle woningen als het over energie gaat. De gemeente heeft er geen sikkepit over te zeggen. Wij komen in de hele energiewetgeving niet voor. Dus we hebben iets van 150.000, iets minder, woningen, nog heel veel kantoren. En we hebben hele beperkte middelen om dingen af te dwingen. Nou, de middelen die we hebben, die gebruiken we ontzettend fanatiek. Hè, dus de wet milieubeheer, even voor de mensen die er een beetje verstand van. Wij komen langs met de stok, we komen langs met de wortel. We helpen met subsidies, met experts. We gaan nu ook gewoon op een gegeven moment in eerste wijk de gasleidingen niet vervangen. Dus ik denk dat wij zo'n beetje de eerste stad in Nederland zijn die daar echt concreet mee aan de slag gaan. En tegelijkertijd, soms kan het niet sneller dan het gaat en hebben we ook niet meer te zeggen dan we hebben. En is het een politiek compromis? Dat komt allemaal voor. En tegelijkertijd, laat me dat ook even zeggen, helpt het enorm als mensen zich zo verenigen. Want dat zou een mooie counterbalance zijn natuurlijk ook tegen allerlei mensen die zeggen ik wil geen windmolen in mijn achtertuin. Dus het is wel heel erg belangrijk dat jullie je stemmen laten horen en zo hard mogelijk. Dat helpt de politiek weer met het gevoel van, oh, er is wel steun voor. Dan kunnen we weer een stapje extra zetten. Dus in die zin ben ik heel erg blij met jullie initiatief. Oké, dankjewel. Dankjewel, Lot van Hooijdonk. We gaan verder naar de volgende en de laatste spreker van vanavond. Applaus. Voor degene die op de grond zitten, als jullie zin hebben, zoek weer een stoel. Je mag ook blijven zitten. Ons volgende spreker is dokter Jan Leenaerts. Hij is als meteoroloog en onderzoeker verbonden aan de Universiteit Utrecht. Zijn onderzoek richt zich op de interactie tussen ijs en sneeuw in het Poolgebied. Hij is best wel een stoere onderzoeker ook. Eigenlijk vind ik, als je hem googelt, dan krijg je allemaal van die hele toffe filmpjes waarin hij met dikke jassen op de Polen ijs uit de grond staat te halen. Maar helaas zal Utrecht hem vaarwel moeten zeggen, want hij vertrekt zeer korte termijn naar de University of Colorado Boulder, waar hij leiding gaat geven aan de Ice Sheets and Climate Research Group. En dan moeten we eerlijk zijn, dat is toch een beetje in de Verenigde Staten en dan wel in het hol van de leeuw wat betreft voor een klimaatonderzoeker. Het hoofd van het Amerikaanse Milieuagentschap is Scott Pruitt. Dat is een klimaatontkenner en beschermeling van de fossiele energiesector. Ik heb even gauw gekeken naar wat Trump, de president, zelf daarover klimaatverandering zegt. En dat zegt hij bijvoorbeeld: "The concept of global warming was created by and for the Chinese in order to make the US manufacturing non-competitive." Of even een andere willekeurige, ik zal het stemmetje niet nadoen, maar "It's really cold outside. They are calling it a major freeze, weeks ahead of normal. Man, we could use a big fat dose of global warming." Naar dat land ga je dus. Maar ook in Nederland zijn er klimaatskeptici. Een paar weken geleden was het weekblad Elsevier nog die een hele issue eigenlijk wijdde aan klimaatopwarming. En daar stonden artikelen in als de aarde, of eigenlijk stond op de voorkant grote aarde wordt groener en nog 16 kanttekeningen bij de klimaathysterie. Ander artikel: 9 leugens en overdrijvingen over het klimaat. Dus Jan Leenaerts, hoe ga jij om met klimaatskepticisme? Een hartelijke applaus. Ja, beste mensen, ik wil graag beginnen met
waar Lot eigenlijk geëindigd is, namelijk bij die aarde die vlak is. En ik wil graag beginnen met een gedicht, geschreven door de Engelse dichteres Wendy Cope, heel recent. En normaal komt het in beeld als ik hier dit... Ja, oh, dat ben ik. Kijk. Het is in het Engels, dus je kan meelezen of naar mij luisteren. He tells her that the earth is flat. He knows the facts, and that is that. In altercations fierce and long, she tries her best to prove him wrong. But he has learned to argue well. He calls her arguments unsound and often asks her not to yell. She cannot win. He stands his ground. The planet goes on being round. Eigenlijk vat het perfect samen hoe klimaatontkenners, ik noem ze nu zo, maar eigenlijk zijn het door de mens veroorzaakte snelle klimaatveranderingsontkenners, maar dat dekt iets minder makkelijk, dus ik hou het daarbij, en klimaatwetenschappers tegenover elkaar staan. Want die eerste zin, die duidt op uiteraard een onwaarheid die hij, de klimaatontkenner, vasthoudt en als een waarheid voorschotelt. En hij kent goed de kneepjes van het vak. Hij is een goede redenaar en dat is typisch voor klimaatontkenners en minder typisch voor klimaatwetenschappers. En ondanks al de moeite die zij doet, en ze weet waar ze het over heeft, want ze is klimaatwetenschapper, hij doet haar bewijzen af als onwaar. En omdat hij koppig blijft vasthouden aan zijn idee dat het klimaat niet opwarmt, kan ze niet winnen. En ondertussen blijft het klimaat gewoon opwarmen en is de mens de schuld. Ik heb het gedicht ook gekozen omdat ik het heel herkenbaar vind uit persoonlijk oogpunt. Het is onmogelijk om klimaatontkenners te overtuigen van de feiten, omdat ze hun eigen feiten hebben gedefinieerd en al het bewijs daartegen blijven ontkennen. Diezelfde ontkenners die komen steeds terug met het argument van de wetenschappers, de klimaatwetenschappers, die gaan het debat uit de weg. Die willen het debat niet ingaan. Maar een debat met mensen die feiten ontkennen is heel erg lastig, dat kan ik u vertellen. Dat is simpelweg niet mogelijk. En waarom moeten we steeds een debat hebben over feiten en niet over wat we met die feiten kunnen doen? Dat is een heel pertinente vraag. Aan dat kipdebat komen we door deze zogenaamde sceptici helemaal niet toe. Maar in die zin is het heel belangrijk om een onderscheid te maken tussen kritisch zijn, in het Engels noemen we dat scepticism, en ontkennend zijn, denial, zoals wij in het Engels dat benoemen. Kritisch moeten we allemaal zijn, zijn wetenschappers per definitie, zou het in ieder geval zo moeten zijn. Want wij verzamelen zoveel mogelijk bewijs. In ons geval, als klimaatwetenschappers, gebruiken we satellieten, weermodellen, weergegevens, stationsdata enzovoort. En verbinden daaraan, zo secuur mogelijk en met een onzekerheid die daarbij hoort, een conclusie. En dat gaat heel erg traag, dat proces. Dat kost tijd. En daarom heeft het zo lang geduurd, tientallen jaren, voor binnen de klimaatwetenschap het ook een consensus was dat de aarde eigenlijk opwarmde en dat de mens daarvan de oorzaak was. En dat staat eigenlijk in heel scherp contrast, die rode lijn, die is heel erg pertinent, met ontkenners die eerst hun conclusie vormen, en op basis van die conclusie eigenlijk alle bewijzen die daartegen zijn, verwerpen. Ze noemen zichzelf vaak critici, maar dat zijn ze niet. Het zijn ontkenners. En dat is een heel duidelijk onderscheid. En bovendien zijn het zelden of nooit zelf klimaatwetenschappers. Soms en ook steeds frequenter word ik zelf als klimaatwetenschapper persoonlijk geconfronteerd met dit soort ontkenners. En uiteraard zijn de social media daarbij een ideaal medium waarover alles, zelfs over feiten, elkeen zijn mening ongebreideld mag spuien. En zo word ik af en toe via Twitter uit mijn kot gelokt, zoals we dat in Vlaanderen zeggen, verleid om in een zogenaamd debat te gaan. En het mooie van social media is dat het ook publiek is, dus ik kan het ook aan jullie laten zien. Dit is Jason Box, een bekende klimaatwetenschapper, die laat zien dat er iets gebeurt met Groenland. En dan komt er iemand naar mij toe via Twitter en die stelt een heel onschuldige vraag en verleidt mij daardoor tot een antwoord. En dan gaat het verder met een veel subjectievere vraag. Die laatste vraag hier, volg jij de heersende theorie? Enzovoort. Nou, dan probeer ik daar met heel wetenschappelijke manier tegenin te gaan.
En dan wordt het steeds persoonlijker, tot jij mij een model kan tonen dat eenduidig het klimaat voorspelt, is het debat gaande. En dan toon ik een model en daar wordt dan niet op ingegaan. En zo gaat het steeds door, tot ik niet meer reageer. En dan zijn ze heel kwaad dat ik niet meer reageer. Maar dat zijn geïsoleerde events en ik neem dat niet echt persoonlijk. Ik vind het ook wel grappig op een bepaalde manier. Maar ik heb wel collega's die zich dat persoonlijk heel erg aantrekken. En daar ook helemaal in omgaan. De bekende Amerikaanse meteoroloog en klimaatjournalist Eric Holthaus, ook heel actief op Twitter, bekende laatst dat hij in therapie ging. Speciaal omdat hij het constante gepest van de klimaatontkenners niet meer aankon. En vergis je niet, beste mensen, dit is geen zootje ongeregeld. Het is een heel georganiseerde bende. En misschien in Nederland is dat minder zo, maar in de VS met name is dat zeker het geval. Dit is het getal. Kun je microfoon ietsje dichterbij? Sorry, $900 miljoen per jaar wordt er in de klimaatontkenningsindustrie gepompt. Via lobby voor de olieindustrie, via zogenaamde denktanks, conservatief, €900 miljoen. Voor jullie reference, dat is anderhalf keer zoveel als het jaarlijkse NWO-budget. Dus die mensen die zeggen dat er zo weinig, of dat er veel minder geld naar de wetenschap moet gaan, laat maar zien, dit is dus anderhalf keer zoveel dan er in Nederland naar de wetenschap gaat. Dus dat is, zoals je kan voorstellen, in staat om heel veel twijfel te genereren, heel veel verwarring bij de mensen. Maar ook de rol van de media is onmiskenbaar belangrijk. En dat zorgt voor mij ook persoonlijk vaak voor frustratie. Zoals het voorbeeld van Rick gegeven bij Elsevier. Maar zo was er nog, Elsevier tot daar aan toe, maar zo was er vorige maand nog een uitgebreid artikel over Salomon Kronenberg. Een interview met een uitgebreid interview met de geoloog, dus niet-klimaatwetenschapper Salomon Kronenberg, die in zijn nieuwe boek zorgvuldig een deel van het bewijs ontkent of weerlegt en heel secuur de zogenaamde cherrypicking doet en daarmee eigenlijk met deze belachelijke titel ook verwoord dat met de zeespiegel eigenlijk niks aan de hand is. En daarom is het dus zo jammer om te zien dat 90% van dit artikel gewijd is aan een interview met hem. En helemaal onderaan staat er een kadertje waarin 5 of 6 klimaatwetenschappers, collega's van mij, ingaan tegen zijn mening. En laten zien dat het inderdaad maar een mening is en dat het geen feiten zijn. En in diezelfde lijn liggen de zogenaamde 50-50 debatten. Hè. Heel typisch voor de televisie met name, dat er twee mensen tegenover elkaar worden gezet. Een pro- en contra-klimaatopwarming, zogezegd. En daarbij wordt impliciet aangenomen dat het 50-50 is, wat het uiteraard niet is. En heel mooi voorbeeld daarvan, of eigenlijk het voorbeeld zoals het wel zou moeten, is een sketch van John Oliver in de VS, waarin hij 97 klimaatwetenschappers opzet tegen 3 klimaatontkenners. Want dat is eigenlijk het meest realistische debat wat je kan voeren in deze materie. Maar toch, alle klimaatskeptici ten spijt, moeten wij ook als klimaatwetenschappers in eigen boezem durven te kijken. Ik denk dat we een enorme uitdaging hebben ook als wetenschappers, als klimaatwetenschappers, aan het vertalen en het brengen van onze boodschap naar het algemene publiek. Niet alleen aan jullie, want jullie zijn goed geïnformeerd, maar met name mensen die minder geïnformeerd zijn en die minder op de hoogte zijn. En ik denk dat we daar heel veel meer actief in moeten worden. En ik denk ook dat de jongere generatiegenoten van mij, de jongere wetenschappers in het klimaat, in de klimaatwetenschap, dat er degen beseft. Dit is een hele mooie quote van professor Kim Kopp aan Georgia Tech. Dat we eigenlijk als wetenschappers heel lang hebben vertrouwd op onze data en dat die het verhaal wel zouden vertellen. Maar dat is zeker niet het geval. We hebben ook echt zelf persoonlijk een taak om onze data zelf te brengen, onze boodschap zelf te brengen aan het algemene publiek. Dus zoals gezegd, ik zelf maak mijn persoonlijke uitdaging nog groter. Ik ga naar het Hol van de Leeuw, naar de VS.
Een land waarin waarheden op losse schroeven komen te staan en wetenschap nog veel meer voor politieke doeleinden wordt gebruikt dan hier. Ik kijk er ook wel naar uit. Ik vind het een uitdaging en ik ben er enorm bang voor. Want het grootste struikelblok is uiteindelijk toch iets waar wij als wetenschappers heel weinig tegen kunnen doen. En dat laten deze grafieken heel mooi zien. Dat is uit een heel recent artikel van de New York Times. En wat jullie links zien, is de verdeling van het percentage van mensen in Amerika die denkt dat climate change, klimaatverandering, global warming in dit geval, schade zal doen aan het land, aan Amerika. Dan zie je dat die percentages variëren van tussen de 40 in de meeste redneck states tot aan 60, 70 in Californië. En aan de kustgebieden, interessant genoeg ook. Maar als je dan rechts kijkt, global warming will harm me personally, mijzelf, is dat een veel lager percentage. Heel interessant, ongeveer de helft van wat er links in beeld staat. Met andere woorden, klimaatverandering is en blijft een ver van mijn bedshow. En mede dankzij de goed geoliede, en let op de beeldspraak, ontkenningsmachine. Dank voor jullie aandacht. Dankjewel. Dankjewel, Jan. Ja, we zijn ietsje over tijd. We gaan de volgende discussieronde doen we gewoon wat ietsje korter. Een klein beetje korter, want het is wel denk ik een leuke stelling. Gaan we even kijken. Als hij doet. Yes. We moeten klimaatskeptici negeren. Eens, oneens. Pick your side. Ik zet de tijd weer aan. Oh. En die klimaatskeptici, die moeten we gewoon totaal negeren. Nou, ik weet niet hoeveel zin het heeft om echte, klimaatontkenners, dus niet sceptici, om daaraan tegen zo'n muur aan te blijven praten. Dus ik denk dat op die manier dat het we niet daar onze energie in moeten stoppen. Zinloos dus. Ja. Ja, je hoeft niet per se tegen de muur aan te praten. Je kan ook andere tactieken aannemen. Zeker met die georganiseerde mensen die zoveel geld daarvoor hebben. Moet je die niet ontmaskeren. Misschien moet je daar niet mee in debat gaan. Maar kan niet een culturele antropologische infiltreren. En laten zien wat een zieke zaak dat is. Is echt heel infiltreren zelfs. Een betere methode dan ze helemaal met ze in gesprek gaan. Ja. Wou je reageren? Er zijn natuurlijk heel veel voorbeelden van bijvoorbeeld de tabaksindustrie die er alles aan doet om enige twijfel te zaaien. De suikerindustrie natuurlijk. En eigenlijk uit niks blijkt dat het helpt om hen ervan te overtuigen. Want ze hebben genoeg geld om het tegendeel te bewijzen of dat nou waar is of niet. En juist door met hen in discussie te gaan, geef je ze een platform om die meningen te ventileren. Ja, je geeft ze een podium eigenlijk. Ik ga voor de verandering even een keertje helemaal naar achteren. Ten eerste gaat het over klimaatskeptici, lees ik, dus niet over klimaatontkenners. En zo net was verteld dat sceptici dus wel een soort van openstaan. En ik denk bovendien van dat als je ze zou negeren, dat je eigenlijk als klimaatontkenner bent, maar dan van de andere kant. Omdat je dan eigenlijk als het ware degene bent die dan denkt dat de aarde plat is of rond of wat dan ook. En dan niet open staat voor redenen dat het ook anders zou kunnen zijn. Want stel, zelfs al heb je heel veel
data. En dan kan alsnog blijken dat dat op een andere manier geïnterpreteerd kan worden. Of ja, nou ja, dus het is best overtuigend. Maar alsnog om open te staan dat er wel iets van kritiek kan zijn, lijkt me wel nodig. Dus ook als er veel bewijs is, moet je open blijven staan voor een andere verhaal en andere argumenten. Ja, kom ik weer bij jou. Ik denk dat het beter is om te focussen op de meer onwetende mensen en hopen dat zij dan uiteindelijk zich minder richting de klimaatskeptici en meer richting klimaatbewuste mensen bewegen, waardoor het dan hopelijk onaccepteerbaar wordt voor klimaatskeptici op een gegeven moment, omdat het te algemene kennis is geworden om nog klimaatontkenner te zijn. Dus we moeten die sceptici passeren en we moeten gewoon bij het publiek de winst halen. Ja. Ja, volgens mij is een heel groot probleem bij klimaatverandering dat je soms ook eigenlijk helemaal niet weet waar je het nou precies over hebt. En dat zelfs mensen in de klimaatwetenschap het over heel veel verschillende dingen hebben. Dus bedoel, hebben we het nou over het klimaatsysteem of hebben we het nou over bevolkingsgroei, uitputting van grondstoffen? Waar hebben we het nou precies over? Dus je krijgt altijd zeg maar framing en fragmentatie als je het hebt over klimaatverandering. En volgens mij moet je daar ook goed naar gaan kijken. Waar heb je het nou precies over? En heel veel klimaatskeptici hebben het denk ik vooral over een verdelingsvraagstuk en oplossingen waar ze heel veel twijfels bij hebben. En niet zozeer bij wetenschap dat de zeespiegel stijgt of zoiets. Ja, nou, als je dan bijvoorbeeld kijkt naar die kop die we net zagen in de Volkskrant, daar stond wel degelijk, daar ging het wel over de zeespiegel. Dat viel wel mee. Ja, maar ik denk dus dat klimaatverandering, ja, waar hebben we het nou precies over? Volgens mij gaat het om meerdere complexe systemen die samenkomen. Maar de kern is, zeg maar, de menselijke activiteit vanuit bedrijven, mensen, organisaties en hele landen. En die relatie tussen de natuur. Dus we hebben het over migratievraagstukken, al dat soort vraagstukken. Dus volgens mij is het heel goed om te zeggen, waar heb je het nou precies over? Als je het hebt over klimaatverandering. Dus we moeten het gesprek aangaan en dan moeten we de nuance en de complexiteit opzoeken en laten zien. Ja, oh, ik kom ook zo bij u. Ja, ik hoor eigenlijk aan de andere kant hoor. Maar goed, er was geplaatst. Maar, nou, vooruit dan. Die meneer die zegt, al die plannen en duurzaamheid, daar moeten we mee doorgaan. Maar het klimaat, dat zal toch veranderen. Want zolang de aarde bestaat, verandert het klimaat. Dat was een mooie vraag van die mevrouw hiervoor. Wat is klimaat? En dan praat ik nog maar even over de zeespiegel onder andere. Wat gebeurt daar? Ik ben in een polder opgegroeid. En dan vergelijk ik een polder met de grote zeeën en de aarde. Vorig jaar is er een schip opgegraven van de VOC. Er zat 3 meter slip boven. We kunnen niet terug naar de 17e eeuw hoor, helemaal. Maar er zat 3 meter slip boven. Dus dat betekent dat de bodem van de zee 3 meter slip gekomen is. Dus dat betekent als er evenveel water komt, jaarlijks, dan stijgt iedere keer de zeespiegel. Maar gelukkig barst hier en daar de aarde, denk ik. Anders hadden we al verdronken. Okay, dus als er staat een term als klimaathysterie, dan kan u zich wel in vinden. Nou ja, klimaat verandert altijd. Klimaat verandert altijd. U zat eigenlijk aan die kant, dus dan was ik eigenlijk nu daar geweest, dan kom ik nu hier, ja? Als het gaat om klimaatskeptici in de zin van de ontkenners, ze hebben eerst een conclusie en vervolgens gaan ze het bewijs ontkennen, dan moet je daar niet mee in gesprek gaan, want dat is een no-win situation. Maar je kan wel in gesprek gaan met de mensen die in ieder geval nog aangeven dat ze openstaan voor common sense, voor data. Je mag openstaan voor mensen die nog openstaan voor verandering. Ga ik even zo daar. Sorry, ik weet niet precies meer wie je eerste was. Ik vind dat je altijd de discussie moet blijven aangaan met mensen waarmee je het niet eens bent. Anders blijf je in je eigen bubbel. En ja, dan blijf je overtuigd, maar je moet ook andere inzichten zien. En dat brengt jou waarschijnlijk ook weer op perspectief hoe je mensen kunt overtuigen. Dus als je in gesprek gaat, dan leer je misschien wel hoe je ze toch een beetje jouw kant op kunt krijgen. Ja, daar. Bed. Het motief van deze mensen is niet wetenschappelijk. Ze worden betaald om wetenschap onderuit te halen. Dus ik denk niet dat het gaat over een eerlijk debat over is het wel of niet waar, hoe moet ik deze data interpreteren. Het gaat gewoon om een moedwillig ontkennen van iets wat eigenlijk niet meer te ontkennen valt.
En daar kan je eigenlijk niet mee in debat. Dus het heeft helemaal geen zin om daarmee in discussie te gaan. Ik heb er persoonlijk, en daarom ben ik aan deze kant gezeten, ook absoluut geen puf voor en ook geen zin in. Ik heb best wel respect voor mensen die het nog proberen. Maar volgens mij kunnen we onze energie beter steken in dingen die mensen overtuigen die er niet zoveel vanaf weten en er wel voor openstaan. En het laatste wat ik erover wil zeggen, als het nog mag. Vooruit, ja. Gelukkig, nou ja, jammer eigenlijk, maar het gaat niet alleen over klimaat. Dus we hebben allerlei andere soorten impact die we ook aan moeten pakken. En die zijn misschien wel iets makkelijker inzichtelijk te maken dat dat echt problemen zijn. Water, zoetwater, schaarste, dat soort dingen. Die moeten we ook allemaal oplossen. Dus we moeten toch gaan verduurzamen. We moeten onze prioriteiten verleggen eigenlijk ook. Of tenminste niet met sceptici bezig. Het gaat niet alleen over data van warmte aarde nog wel of niet op. Er is veel meer aan de hand. Wat je ook kan gebruiken in, als argument dat we toch moeten gaan verduurzamen. Daar heb je niet alleen klimaatprobleem voor nodig. Oké, dankjewel. Ik vind dat je eigenlijk nooit mensen moet gaan negeren. Je hebt natuurlijk bedrijven en bepaalde mensen die worden ingehuurd om gewoon je wetenschappers onderuit te halen. Maar er zijn ook genoeg mensen die echt daadwerkelijk twijfelen erover. En ik heb het gevoel dat als je mensen negeert, je eigenlijk ook zegt van ja, ik luister niet naar jou, want ik vind jou dom. Of wat jij zegt dom vindt. Een groot voorbeeld wat ik eigenlijk wil aangeven is bijvoorbeeld het hele Brexit gebeuren. Mensen hadden het gevoel dat niet naar hen geluisterd werd. En wat gebeurde is dat ze, dat ze heel makkelijk overgehaald werden door de mensen die wel aangaven dat ze naar ze luisterden. Terwijl ze die mensen naar ze logen. En wat gebeurde is dat er dus Brexit het gevolg was. Ik denk dat we op die manier ook naar deze situatie moeten kijken. Dat je mensen niet moet negeren en dat je, ook al wat ze zeggen helemaal niet waar is, toch eigenlijk moet nadenken van waarom zeggen ze dat? Wat zorgt ervoor dat ze die kant kiezen? We moeten naar ze luisteren wel. Het kan contraproductief zijn. Ja, ik zie, doe ik nu even. Het grote verschil tussen Brexit en klimaatverandering is dat Brexit een keuze is. Een politieke keuze. En klimaatverandering is dat niet. Sorry, ja Jan? En klimaatverandering is dat niet. Dat is een heel essentieel verschil. En ten laatste wil ik nog zeggen dat iedereen die aan deze kant zit, die zit goed. Want als iedereen goed naar mijn praatje heeft geluisterd, dan zou iedereen hier moeten zitten. Want het gaat heel... Het is een heel belangrijk verschil tussen die sceptici en die ontkenners. Dat is een beetje het belangrijke. Ik ben er absoluut mee eens dat we niemand moeten negeren die sceptisch is, maar wel mensen die ontkennen. Dus dat is een heel belangrijk verschil. Maar dat zeggen jullie ook. Absoluut. Dus wie zijn de gevaarlijkste van die twee? Ja, de ontkenners uiteraard. Die zijn inderdaad moedwillig erop uit om de wetenschap onderuit te halen, om onder het mom van, voor hun lobby, voor hun industrie die daar belang bij heeft. Dus dat is een belangrijk verschil. En zie je het positief in de toekomst ook in de VS? Nee. Nog een hoop werk voor jou om te verzetten in ieder geval. Goed, dankjewel. Ik zie dat er nog wat vragen zijn, maar we gaan het hierbij laten, want we zijn al een beetje over tijd. Ik wil jullie allemaal hartelijk bedanken en ook zeker de sprekers, Babette Porcelein, Lot van Hooydonk en Jan Leenaerts. Alle studenten die nog essays en werkstukken moeten gaan maken, die wens ik heel veel succes. De rest wens ik allemaal een Natasja, je wil nog iets zeggen? Ja, ik wil nog even 1 seconde de tijd, want we zijn aan de laatste avond gekomen van een reeks van 8. Dit is al het 4e jaar dat wij samen met het Studium Generale dit mogen organiseren als Wereld Natuurfonds. Ik ben daar zelf heel blij mee. Ik ben er ook heel dankbaar voor het Studium Generale. Wij vinden het als Wereld Natuurfonds heel erg belangrijk om aangehaakt te zijn bij de maatschappij en bij wat er leeft in de maatschappij, de meningen van mensen, et cetera. Vandaar dat we het ook heel fijn vinden als jullie even nog het evaluatieformuliertje willen invullen. Maar in ieder geval wil ik Rick heel erg bedanken voor zijn fantastische manier waarop hij met ons samenwerkt. En waarop hij alle avonden heeft begeleid. Rick, voor jou. Okay. Dankjewel. Wel thuis allemaal. Wel thuis.